Dit belooft een zeer emotionele video te worden. En waarom? Ik heb bijna 6 kilo uien die op moeten. En in mijn eentje gaat mij dit niet lukken. Ze beginnen uit te lopen. Dus, tja. Ze moeten op. En wat ga ik ermee doen? Ik ga ze drogen. Ik ga de uienringen van maken, gedroogde uienringen en uienpoeder. En ik neem jullie mee in dit proces. Hallo, ik ben Robert van Kokerellen met Rob en Robert. Vandaag doe ik het alleen, dus zonder Rob erbij. Hoe gaan we die uien schoonmaken? Uiteraard met mes. Met snijden, ik moet plakjes van 5 à 7 mm hebben. Het is bijna 6 kilo. Ik denk dat het een beetje veel wordt om dat met dat te doen. Mandoline. Het gaat al een stuk sneller. Maar ik heb toch gekozen om het met een vleessnijmachine te doen. Alle uien zijn schoongemaakt en gesneden. Het schoonmaken duurde wat langer dan het snijden. En ja, het mes is scherp, ben ik achtergekomen. Helaas, maar ik heb ze nog alle 10. We gaan ze nu bijna drogen. Dit zijn de roosters die in mijn Wartman droogoven moeten. Het zijn 12 roosters. En ik ga de witte uien over 6 roosters verdelen en de rode uien over 6 roosters. Ik heb het al gewogen. Rood is 2400 gram, dus dat is 400 gram per plaat. En wit is 2500 gram en dat is iets van 420 gram per plaat. Ik leg ze niet hier bovenop. Ik doe er een droogvel op, want er zitten kleine stukjes bij, anders vallen ze naar beneden. Je leest op diverse fora dat je ze netjes naast elkaar moet leggen. Nou, met zo'n hoeveelheid werkt dat niet. En daarnaast om de 2 uur, 2-3 uur roer ik alles door elkaar, meng ik alles door elkaar. En dan is dat over een uurtje of 10, denk ik, misschien 12. Zijn ze helemaal droog. En dan kan ik ze opbergen in een pot of vacuüm trekken of fijn malen als poeder. Ik kan me niet herinneren wanneer ik de laatste keer kruidenpoeder heb gekocht of uienpoeder heb gekocht. Deze heeft een veel intensere smaak dan die je koopt. Hij is ook iets zoeter. En de ringen, die kun je ook gewoon door je eten doen in plaats van verse uien. Ze nemen gewoon vocht weer op. En je hebt gewoon fantastische lekkere uien in je maaltijd zitten. Verdeel het een beetje over de plaat. Je kunt dit natuurlijk ook in de verticale droogoven stoppen, die smalle hoge met diverse lagen. Dat is ook mogelijk. Dit is een horizontale droger. Hij blaast lucht van de zijkant en die verticale drogers blazen lucht vanuit onder naar boven. Deze is wat mij betreft gereed en deze plaat kan wat mij betreft de droogoven in. En het eerste rooster gaat mijn droogoven in. Vervolgens stellen we hem in op 57 graden. En op 8 tot 10 uur, dus ik begin met 8. Hou er wel rekening mee dat
je hele huis naar uien gaat ruiken. Dus als je dat niet zo prettig vindt, ja, deze droogoven buiten neerzetten is niet echt een optie. Maar als je zo'n kleine hebt, die zou je buiten in de schuur kunnen neerzetten. Dan heb je er binnen minder last van. De uien zijn klaar. Ze hebben ongeveer 12 uur in de droogoven gestaan. En ik heb er in de pot gestopt. Ruiken heel lekker overigens. Ik heb er poeder van gemaakt. En wat over was en niet meer in de pot kwam, heb ik vacuüm verpakt. Van de ruim 5 kilo schoongemaakte uien heb ik ongeveer 550 gram gedroogde uien overgehouden. En het droogproces van uien varieert tussen de 8 en 12 uur, ligt net aan welke uien je gebruikt. Want de een bezit meer vocht dan de andere. Vond je dit een leuk filmpje? Klik dan op het duimpje omhoog. En wil je meer van ons zien, klik dan hier beneden op die rode knop abonneren. Dankjewel voor het kijken en tot een volgende keer.